Dit jaar gaan er weer bijzondere dingen gebeuren, of niet? Ja, heerlijk. Ja, het schiet nou op. 15 maart aanstaande is mijn allereerste live concert. En we zijn op dit moment ontzettend druk in de studio bezig met het nieuwe album. We zijn heel druk aan het repeteren met de band. En dat moet allemaal gaan plaatsvinden 15 maart. En we hebben fantastische gastartiesten erbij. Ik mag ze nou bekend gaan maken. We hebben Django Wagner, Wesley Klein, Dirk Meeldijk, Sineke, Frans Duits, Jamman en John de Bever. En die komen mij ondersteunen tijdens mijn concert. Dus ja, het belooft een hele gezellige avond te worden. Ik word zelf begeleid door Tilt. Fantastische band die we toch speciaal hebben uitgebreid met extra muzikanten. Wat blazers, backing vocals en een accordeonist. Dus heerlijk. We zijn aan het repeteren en ik heb er helemaal zin in. Zijn er nog kaarten verkrijgbaar? Die zijn nog verkrijgbaar, ja. Mensen kunnen naar mijn eigen website gaan, www.stefekkel.nl. En voor rechtstreeks bestellen kunnen ze naar de site van de Music Club Kampen, waar ik mijn concert ga houden. En dat is www.musicclubkampen.nl. En ik zou zo zeggen, zorg dat je erbij bent. En is het album voor die tijd klaar? Die gaan we heel waarschijnlijk op de avond zelf presenteren. Heel misschien is hij voor de tijd nog klaar, maar het zal denk ik 15 maart worden.